Wat was uw dieptepunt in uw carrière? Of wat was een dieptepunt in uw carrière? Een dieptepunt. Want meestal ga je je hele lijn, heb je altijd wel momenten. Om te zeggen dat ik echt een dieptepunt heb gehad, nee. Er zijn dieptepunten gekomen, maar ik heb ze heel snel opgelost. Ja. Bijvoorbeeld dat we geen les konden doen, dat er geen licht was. Ik heb gewoon kaarsen aangemaakt en ik heb les gegeven. Dus ik heb altijd een oplossing gezocht. Dieptepunten in dat je iets niet zou kunnen verwezenlijken. Ik heb altijd een andere oplossing ervoor gezocht. Dus er zijn natuurlijk gebeurtenissen die je minder prettig hebt gevonden. Ja. Maar niet dat het een dieptepunt in mijn hele loopbaan, alles wat ik wilde creëren, heb gehad. Dat heb ik niet gehad. Mooi man. Voor mij, als ik het zo mag zeggen, was het jaartal 2011, als ik het goed heb. We waren in Cayenne voor een Summer Dance Battle. In 2009 hebben we onze eerste gewonnen. 2010 de tweede. En die derde, toen we meededen, je zag dat iedereen, zeg maar, voor Suriname stemde. Want als je in die battle meedoet, krijgen ook die mensen die naar die show komen, ze krijgen kaartjes of kleuren. Ja. Rode of een roze vlag en een blauwe vlag. En voordat de jury gaat bepalen wie heeft gewonnen, gaat eerst het publiek bepalen. Ja. En op dat moment is het overduidelijk dat het publiek voor Suriname heeft gekozen. Dus je zag dat al die roze vlaggen in de lucht waren. Maar de jury kiest toch voor, welk land? Het was Frankrijk. Ja, Frankrijk. Koos toch voor Frankrijk dat zij die dag moesten winnen. Hebben ze het onderbouwd? Want meestal wanneer er een keuze wordt gemaakt... even nadenken. Ik vond dat ze misschien technisch sterker waren dan ons, hoor. Nee, maar als de vlaggen... Ze hebben gezegd het publiek moet dus kiezen. Nee, dus, dus een deel is het publiek en een deel is de jury, ja. Maar uiteindelijk bepaalt de jury. Oké. Het is gewoon dat de jury het publiek ook mee mag bepalen. Ja. Het telt niet zo zwaar. Dus de jury heeft ook bepaald en toen heeft het andere land gewonnen. Ja. En dat vond je toch wel een beetje down. Nee, want je zag, het is overduidelijk dat wij hebben gewonnen. Want het publiek voelt het ook aan dat wij moesten winnen. Ja, maar het is altijd moeilijk bij deze jury dingen. Hè? Wanneer jij op andere facetten hebt gelet. En wij zijn altijd enthousiast of je bent erg emotioneel voor jouw eigen land, etc. Dat kan ook, weet je, dat soort dingen kunnen gebeuren. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.